Dus verslagjouwers die ben al op een paardje met een ontbijtje. Ik zal even zien of wat contact krijgen in de landen. Goedemorgen. In de landen? Nou, het is dicht in de buurt, hè, bij de landen, dat klopt. Wist je hem precies? Het is een plakje dat heet Kolm. En volgens mij ben we daar juster met jij geweest. Stop me iets van bij. Of jij juster volgens mij. Met de grote sporter. Met het grote boek. Maar dit keer komen wij een ontbijtje brengen. Dat is toch echt leuk, toch? Ja, ligt me voor. Ja, en hij is weer gevuld. Het is onvoorstelbaar. Dit keer komt het ontbijtje naar hoe heet deze straat? De Johan Bogemanstraat. Dus we rennen er nou even heen. Ik haast jongen dat er een kriesbeenbaan. En ik haast jongen dat er jacht wie. Ik denk dat zijn de belangrijkste ingrediënten. Ja. Ik wil nou naar nummer 54 van de Johan Bogemanstraat. En ik zeg een paar mensen. Momentje. En we bellen, jongen. Ik jette de bel. En ik zei eigenlijk, ze zitten achter de computer. Altijd spannend. Dan hoop ik dat we op een goede plek binnen. Altijd spannend, hè? Altijd spannend. Nou, de verkeerde meester binnen had ik een ontbijt, want ik kan me niet schelen. Goortje. Ik denk dat Jut wat skrok. Want dan stier je in achter de computer. Ik heel voorzichtig om het hoekjes in. Kom op. Mevrouw die zit achter de computer. Ik heb een heel mooi ontbijt. Een prachtig mooi ontbijt. Heel mooi ontbijt. Kemmel. Mevrouw zei nee. Ik heb een kemmel. Trotruut. Trotruut. Dat gewoon trotruut. Goedemorgen. Goedemorgen. Wij zijn van RTV NOF Paradise. En je kreeg een ontbijt onbeer. Dat is hartstikke mooi, maar ik woon net op televisie. Nee, maar je hoort, dit is radio, dus dat scheelt. Oké. Je hebt er even wel een cameraman bij, maar die filmt alleen voor mij, zeg maar. Ja, best. Nou, hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Maar heb je enig idee waar deze onbeer zo kennen wij ze? Nee, ik heb geen flauw idee. Je flauw idee. Even zien. Johan een peer hier, hij wat lastig hier nog. Dat klopt. Dat klopt. Je had 3 dochters. 2 dochters. Ja. En ik ga jij de oren hier er aardig terug in slaan, hè? Nou, dat vind ik mooi dat ze dat zo zeggen. Maar voor jezelf denk je dat wel eens wat hoors. Dat kan ik me voorstellen. Ik weet precies hoe het is. Of jou Jolien ben ik bij Memphelen, dus ik weet in wat voor periode dat je zit. Ik ga hier een prachtig mooi boeket. Die is onbeen Boukje. Ach, nou wat hartstikke lief. Boukje van de bij. Boukje van de bij, inderdaad. En dat is een prachtig mooi ontbijt. Onbeen Bakkerij de Jong. Nou, hartstikke lief. Dus zal ik hem dan maar gewoon verder doorlezen dat het helemaal op zijn plak komt? Ja, dat is prima. Ik ben nog net in de klingen, dus moest we dokken door, normaal dokken door altijd eerst. Maar... Nou, en nou snel nog even iets oordogen. Ja, dan maken we straks nog wel even een foto of waar er teruggekomen is. Vinden we dat wel leuk? Dat vind ik prima. Doen we dat. Dat doen we helemaal. Nou, hartstikke leuk. Dus je merkt het is op de goede plek terug te komen. En op de foto kun je zien, ja, hoe is het recht uit shirt. Dit weer vanuit Kolm, het ontbijtje. Het is toch weer op zijn plek kwam. Maar een ontbijt weliswaar. Groot Ruud. Nou ja, je stikt moeten bij het ontbijt. Ik kan alvast beginnen natuurlijk. Nou, lekker eten, succes, hè? Wil een broodje?